die Here vanmorgen hier is. En terwijl God vanmorgen gezegd dat als u last heeft vanmorgen, als u vanmorgen ziekte heeft, God is vanmorgen in die plekken. Als u vanmorgen geloof kan hebben, als u vanmorgen kan geloven, als alle dingen moeilijk vanmorgen, voor die wat geloven, God wil vanmorgen, wil hij mensen zijn omstandigheden veranderen. Hij wil jou vanmorgen herstellen. Hij wil vanmorgen jouw ziekte genezen. Want daar is niemand wat kan genezen zoals hij niet. Daar is niemand wat een zaak kan veranderen zoals hij niet. Want zij die Heer, het is wie het is. En niemand kent mijn gedachten niet. Halleluja. En mijn gedachten zijn die Heer. Dat is niet zoals die gedachten van de mens niet. Ik kan doen, zei de Heer, verboeken wat jullie mensen gedachten kan doen. Zei de Heer, als echt tot alles aanstaan. Maar jij moet vanmorgen kan gloeien. Dat ik eens aan staat vanmorgen. Om te kan doen. Verboeken wat jij kan doen. Zoals zei de Heer, moet mij niet aan de boos aanzetten. En denk dat ik wat God is, wat goed en wat gedag is, dat ik niks voor jullie kan doen. Zoals zei de Heer, ik wil vanmorgen, wil ik uitkom aan jullie levens in. Jullie moet vanmorgen toelaten dat ik in mijn volk aan jullie leven in kan komen. En bezit kan nemen van jullie leven. Zoals zei de Heer vanmorgen borg toe wil. En ja, wat vanmorgen hier is. Vanmorgen is het jullie geleendheid. Ik heb vanmorgen in die tijd uitgekoopt om met jullie bemoeienis te maken. Ik heb vanmorgen in die tijd uitgekoopt zodat jullie lasten kan afvallen. Zodat je vanmorgen kan genezen. Die wat genezen moet worden. Wat zijn geest en zijn salving was vanmorgen hier. Om zielen schoon te maken. Om zielen in staat te stellen. Om van God een werktuig te kan vissen. In die naam van Jezus. Zoals zei de Heer. Het is wat ik is. En niemand kan staan doen. Mijn naam. Halleluja. Zoals zei de Heer vanmorgen. Daarom moet niet klein gelovig wees niet. Hoor en luister wat God vanmorgen zegt. Moet niet klein gelovig is niet. Die Bijbel zegt als je maar net zaad kan hebben. Of geloof kan hebben zoals die zaad van een mosterd. Wil je dan niet vanmorgen komen? Als je vanmorgen gebed nodig hebt. Als je vanmorgen kracht nodig hebt. Wat de omstandigheden ook al vanmorgen is. Kom vanmorgen dat God je zaak kan veranderen. Als je vanmorgen genezing nodig hebt. Die groot genezer. Hij is vanmorgen hier. Dat maakt die vanmorgen zaak. Wat jouw ziekte toestand is niet. God is aan staat vanmorgen om die dooiers op te kan wekken. Jouw ziekte wat voor jou vanmorgen lijkt naar een berg. Daar is niet voor jou een uitkomst niet. Die doodvonnis is daar eerst in die muur geschreven. God zegt, ik nog niks gezien wie God is niet. Maar zoals zei die Heer, wanneer mijn hand in beweging komt, zal hij erkennen dat ik als God ben. En dat daar is niemand zoals ik niet. Dat was net God wat mij tegengedraaid. Dat was net God wat mij geholpen. Dat was net God wat mij genezen. Maar zo krachtig zei de Heer. Als ik dit naar voren spreek. En jij zal gezond worden. Jij zal gezond worden. Halleluja. Zoals zei de Heer. Daarom vat vanmorgen geloof. Terwijl ik hier die knecht oprug. Om voor jullie te zeggen. Dat geloof zoals de mosterdzaad is al wat jij vanmorgen nodig hebt om jouw zaak gedraaid te krijgen, om jouw zaak veranderd te kan krijgen. Want Godse geest, Godse salving is vanmorgen in die plek om die banden finaal te breken. Zo groot is Godse genade vanmorgen. Van Jakie van jullie wat vanmorgen hier is. En God wil vanmorgen zijn kracht en zijn heerlijkheid en zijn majesteit aan jullie bekend maken. Dat hij wat God is. Het nog nooit veranderd. Halleluja. Want zoals zei de Heer, ik is gisteren en vandaag en tot in alle eeuwigheid. Is en blij dat die zelfde. Het is die onveranderlijke God. En niemand kan mijn werk doen niet. Ik doe zelf mijn eigen werk, zei de Heer. Want ik is in staat om mijn werk zelf te doen en het te voortbrengen. Halleluja. Glory to my God. Die waar is de wil salving van die Heer hier is. En de wil zijn geest
in die heerlijkheid van God in hierdie plek is. Wil jy nie vanmorgen uitkom nie? Wil jy nie vanmorgen uitkom nie? Laat ons vir jy kan bidden, dat God die kan herstel, dat God jou kan genees. Halleluja, van die Heer wil vanmorgen inkom.